zit met vingers boven het bredje in aanslag en vroeg me af wat ik vandaag eens even over hem zal. En dan, zo en een, komt het onderwerp aanwaaien en gaat schrijven voor de wind. Het is tweede paaschedag, zeker om 9 uur en Babette Alma doet op Noord haar best om mensen naar pad te krijgen voor het programma Eitje. Overal in provincie ben een aaier verstopt en lu deze vinden kinderen schiere prijzen met winnen. Maar het zou gelijks worden om reden van slechte weer, allerhande festiviteiten om en bij stad en in provincie al aflast. Ja, dan is het wat dat betreft gewoon mooi tweede paasdag weer. Temperatuur door ligt het niet aan 11. Als Harma er in het weerbericht nog wat wind biedt, is duidelijk dat we heel dag hondenweer krijgen. Roeg weer met regen en best te stuiven van om en bij kracht zien waait ons kant op. Ook ons dochters en zoon hebben aardig voor het geld gekozen, wel net dat ook zij hun feestje van paaskaarzuiken met alle kleinkinderen in het sterrenbos afblozen. Nee, het schijnt vandaag niet voor de wind. Hounder blijven op trek, dus het malen weer holt vandaag geen reken met eitje en zulks van in. Maar houd lu, wind of wiend, wat iemand wilde, een onderwerp waar een bult met vandaan is. Wind en benoemstuimen brengt af en toe heel wat alleen in de wereld. Minderheim het door al als duchtig onderleden en zelfs veel slimmer als dat. Maar wat wanneer er geen wind was? Wat mouten watermolens, windmolens en zaalschepen zonder wind? Hou zich het weerprootje van Harma zonder wind erin uit, met alleen zon, regen, snij, kolen of warmte en hou klinkt op 4 december. Hoor, er waait geen wind door de bomen. Hij wel eens gehoord van horizons? Ja, wat wil je ook als er geen wind meer krijgt? En er komt nooit meer aan, zomaar bij jou aanwaaien. In een krijg je een snutje dat wind toch wel slim belangrijk is. En het leven er niet zonder kan. Alhoewel, soms heb je zo'n wind dat je op een ongelegen moment uit verkeerde hout komt en een ander maal bij neus neemt.